Nederland zie ik als één grote provincie met uiteraard varkensvlees van Livar, maar bijvoorbeeld ook de langoustines die hier uit de Noordzee komen. En ja, je hebt zoveel mooie producten als je maar om je heen kijkt. En we willen niet zeggen dat alles uit deze keuken uit Nederland komt, maar ik probeer wel zo weinig mogelijk foodmiles te maken en echt wel te kijken naar wat de omgeving te bieden heeft. Maar je merkt ook wel dat gasten er soms op doorvragen. En dan is het wel fijn als ook de service helemaal up-to-date is en ingelicht over de herkomst van het product. De buikspek van Livar, dat doen we eigenlijk droog pekelen, dus met zout, zwarte peper en onder andere specerijen kruidnagel. Dat doen we 24 uur in de pekel laten liggen. Daarna gaan we het garen op 65 graden in de oven of in een bain-marie-bad. Het buikspek doen we in dunne plakken snijden die we aflakken met een lakkage waar onder andere wat honing, rietsuiker en yuzu in zit. Nog een langoustine die we gedeeltelijk gepeld hebben met het staartje er nog aan, groene asperge. Daarna komt er verschillende structuren van bosbeen bij. Kleine mini paksoi en een yuzu wortelvinaigrette. Echt met de seizoenen meekoken, herkenbaar, gewoon lekker. Ik ben Maarten Kams, chefkok van restaurant Wolleslaar.